un parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia, junto con Jesús nos sacan a seguro. Un parte de familia de Dios. Lobo tendemos tabisa, rumana máquina, tapasonos tão família, e nos turta unir. Ora tá surgiendo, nos turta sentir, e em cada vitória, nos turta gozar. Um parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia, junto con esos nos sacan a seguro. Un parte de familia de Dios, en un castillo pobre, de palacio de un rey, mitad más que un extranjero, canto novo mitin. Alabase a Dios, un parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia, junto con Jesús nos sacan a seguro, un parte de familia. Dank je, hermana Carolina, pa bonita cantita de tema com a hermana Antonelle. Deus bendiga a hermana. Vamos a seguir com cantica 431. A Deus seja a glória e nos romão Aisha. Boa noite. 3:40. Feliz noite. Na Dios sea gloria. Na Dios sea gloria, gran cosa así, lastima el mundo y suyo exponí, cada una su vida, paquita pica, y porta abrir pa vida drenta, alabe, lagamundo tende, alabe, pa tu pueblo goce, y gana tata pa Cristo Jesús, y gloria dure, qua salvanos pa cruz. Redención completo, Dios apriminti, na cada creyente, cu Cristo pidi, más que pecador, ora cu querer, na emes momento, por don ti denge, alabe, lagamundo tende, alabe, pa tu pueblo goce, y gana tata pa Cristo Jesús, y gloria dune, qua salvanos pa cruz. Gran cosa la hacía, gran cosa la hacía,
y granditecos manos priminti, más puro, más grande y dushilota, una subvenida nos está transforma, a la vez, lagamundo tende, a la vez, pa' tu pueblo goce, y gana tata, pa' Cristo Jesús, y gloria dune, wa salvarnos pa' cruz. Amén. Danke, danke, hermana Aisha, pa bonita, entonces bonita cantica, na Dios te gloria. Não sei se com cantica 260, o primo Espírito Santo, de nosso romano, admira. Boa noite, eu vou pedir uma Aisha, me vou cantar para mim, todo que o programa começa bem chulado, mas eu tenho que saber para buscar. Bom, não, rábia comigo, pode não me conhecer. Hermana Aisha? Sí, mitei. Danke, hermana. Ajá. Ya sabía. Cubre mi Espíritu Santo, vaya tú mi corazón, llena mi cubo, presencia vi, oh vi, llena mi amor, llena amor, Jesús vi, llena mi amor, llena mi cubo, presencia vi, oh vi, llena mi amor. Por llena mi espíritu más, luminoso sádico, mami me vivo sempre vi, oh vi, llena mi amor, llena amor, Jesús vi, llena mi amor, llena mi cubo, presencia vi, oh vi, llena mi amor. Mita debel, hopi debel, na bopi amita inclina, eterno Espíritu Santo, tu amor, llena mi amor, llena amor, Jesús mi, llena mi amor, llena mi cubo, presencia vi, oh vi, llena mi amor. Limpia y bendicionar vaya enter mi corazón, bota consola y salva, bota llena mi amor, llena amor, Jesús vi, llena mi amor, llena mi cubo, presencia vi, oh vi, llena mi amor. Amén, amén. Amém, amém. Glória a Deus. Danke, hermana Aisha, para a bonita cantica aqui. Llena no Espírito Santo. Agora nós vamos passar para nós parte. O brother Steven. Nos fortaler te, hermana Alba. Sim, irmã Mitei, boa noite.
Feliz noche, hermana. Feliz noche. Yep. Bombini cercanos. Hermana, ¿está muy preparada? De nombre de Jesús. Tremendo. Em nome de Jesus. Espírito Santo guia. Brother Steven Tay. No sei. Escúchame. Escúchame, ¿no? ¿No te I escuchamos? don't see you. ¿No escuchamos, no? I don't see you. Sim, me escuchava well, pero me não te mirava sino. Brother Steven tá on. Me dei, sim, é o hermano, só um minuto, mira. Raciocínio aqui. Ok, hermana Alva, só me deu waka aqui não. Nada host então. Assim me co-host, é Steven Cristina. Isso mesmo. Agora tá host, dus me possível host. Ok, kita é. Me digo tuma em guara, não me tomei. Anto possível host. Yes. Yep. Ok, host. Kriva Cristina tá co-host, Steven Haas tá me co-host. Yeah. Ok, prima. Yes, claro. Sim. Ok, lagay wak. Very Santa Mira screen. Dime com die Alva, toch? Sim, me boro primi opnemen. Sim. Por. Seguro que sim. Recording in progress. Ok. Vamos lá. Chiquito. Feliz noite. Irmã estima. Een hele goede avond. Yes. Está junto mas de noite vamos por estudar. Porção mais de palavra de Deus. Oké. Broeder Steven, sorry, maar ik hoor je niet zo goed. Ai. Harap. Keyboard te kijken. Ja, hoor je mij nu wel beter? Ja, broeder, dankjewel. Ok. Yes. Bueno, laten we ons horen. Ja. Bueno, feliz noche trove para cada de vosotros. Nogmaals een hele goede avond aan ieder van jullie. Dank je voor de oratie. Dank u wel voor de gebeden. Ja, het stemt mucho más mejor, hè? Broeder Steven voelt zichzelf vandaag heel veel beter. Yes, dus nos porranca sale a noche. Zodat we vanavond kunnen we gelijk gaan starten. Ja, laten we hacer een palabra de oración, por menos 30. Laten we een woord van gebed hebben voordat we gaan beginnen. Yes, nos Teresa. Tara de amor a noche nos quepa avatu mas 100% over. Lieve Vader in de hemel, we willen u vragen dat u helemaal 100% vanavond overneemt. Permiti visita al Signore por 30, tu reine por 30, cutingu 30. Laat dat elke bezoeker of iedereen die hier via de chat binnenkomt. Yes, assim tu rende também por escuta e tema de noche. Dat iedereen het thema vanavond kan luisteren. Ja, Senhor, nós te pedimos o Espírito Santo a noite para tomar controle completamente, Senhor. Lieve Vader, we vragen dat de Heilige Geest totale controle kan overnemen. Ja, is leuk, Senhor, que nos porta humilde e nos porta dingen fase que nos porcinha. Laat dat wij nederig zijn en dat wij in de basis of op de pad kunnen zijn om te leren. We zullen evitar nos tour para bem sinta na pia de Cristo, nos cada Dat wij aan de voeten van onze lieve Jezus kunnen zitten. E não tinha palavra de vida, e não tinha turcos. En dank u wel voor het woord van leven. We zeggen, we noite met esconde dembo, para abo presentar
através de metata. En daarom schuil ik achter u, zodat u dit presenteert. Também oração we noite em nome de Cristo Jesus. Amen. Is mijn gebed in de naam van onze lieve Jezus. Amen. Ok. Diz promego me começar, me que discorda essa aqui. Voordat ik ga beginnen, wil ik dit jullie herinneren. Tu resnanco a tomar uma decisão of quer tomar uma decisão para bautismo dia 30 hoor. Degene die de beslissing heeft genomen, of degene die een beslissing wil nemen om te gaan dopen, de aanstaande 30 maart. Yes, voor tomar contato comigo, of tomar contato com pastor Ross. Om contact te nemen met broeder Steven of met pastor Ross. Yes, of ze willen in contact com hermana Chetty of Jennifer também tá bom. Of met de zuster Charity of met zuster Jennifer is ook. Yes. Qualquer líder aan die refugio wat tomar contact com ele, que é mais fácil para você, tá bom. Of andere leider die voor u makkelijk is, kan u ook contact meenemen of nemen met deze leider. Dus não perde a oportunidade dia 30 hoor, sábado para entregar a vida na Cristo Jesus. Laat deze kans niet gaan om je leven aan Jezus te geven 30 maart. Ja, Jesus é inevitável para você vir seu discípulo, não de mim, não de pastor, não de igreja, sino de Cristo. We nodigen u om discipel te worden van Jezus, niet van broeder Steven, maar dat u discipel wordt van Jezus in de kerk. Ok. Nós também contestar duas perguntas aan Biabasa, acaba para nos drinken in het thema de hoje. We gaan op dit moment de 2 vragen antwoorden van vorige keer en daarna gaan we gelijk in het thema belanden. Ok. Duas perguntas geworden zie. Er waren 2 vragen die werden gesteld. Ok, 25 de maart. 25 maart. Sim, então, duas perguntas aan tava brother, que verschil tem amor e paixão? En een van de vragen waren, broeder, wat is het verschil tussen liefde en passie? Paixão me bisa, of paixão é por bisa, quizás. Amor eros de Deus é da? Over de passie kan ik zeggen dat het liefde ero is die uit God komt. Ja, e die duas perguntas da Kiko da sobra, com ele por acidente kamer e ora ei. En de tweede vraag is, wat blijft over dan dat iemand in de slaapkamer of huwelijkkamer kan doen? Ja, is pas sombra Steven, maar papi, quindi essa aqui no por, essa aí no por, etc. Então, Kiko sobra, uiteindelijk. Omdat broeder Steven die zegt, ja, dit kan je niet doen, dat kan je niet doen, wat blijft dan over? Oké, que me eure vou explicar me Steven com e vida eure e matrimonial romanticismo acaba eure então, não tem nada mais. Dus broeder Steven, wil je me dan zeggen dat de romantische leven is dan het afgelopen dan? Ja, laat me poner de forma aqui. Oké, laten we het zo zetten dan. Ja, is bossa, ora we passa, ora we corren bij Amsterdam. Sorry, nog ora we corren bij Amsterdam. Wanneer jij rijdt naar Amsterdam. De Amsterdam te conheci pa edifício nam bonito com anda tra apart único. Dan wordt deze stad herkend door die mooie aparte gebouwen die zijn gebouwd. Agora vou lá com a tra edifício construir com lá os vizinhos é isso que ideia não é palavra creatividade. Ja. Als je ziet de mooie gebouwen die zo creatief zijn gemaakt. Ja, is wat is zo, como bonito gebouw gita. We zijn nou usando creatividade. Dan zeg je, oh, kijk wat een mooie gebouw. Omdat deze mensen hebben hun creativiteit
gebruikt. Juist. Então, dê-me um contexto, nós vamos ver matrimonio of seksualiteit in matrimonio, romanticisme. Dus in dezelfde context spreken we over de huwelijk in het gedeelte romantisme. Juist, we moeten onze boek creativiteit. Dan moet je je creativiteit gebruiken. Juist, we zo amen dat we trouwen handleiding van Juwende. We zeggen saki, is sineki, positie 1, positie 2, nou 3 niet, 4 wel, nou. Ja. Omdat broer Steven zei, ik ga geen handleiden voor niemand zeggen van dit kan je wel doen, positie 1 wel, positie 2 wel of niet. Dat ga ik niet doen. Nee. Usa boa criatividade, papi com Deus, Senhor. Essa que tu quer, ja of nee, is de boa relação com Deus. Dus gebruik je creativiteit, maar spreek wel met God, zodat God kan je begeleiden. Ja, we zo bien pensa que Deus está para fora de assunto, que Deus não está para fora. Deus está dentro de assunto. Omdat veel mensen denken dat God buiten deze situatie staat, maar God staat niet buiten de situatie. God zit in de situatie. Yes. Que me atrove, Steven, wat is trouwens handleiding? No. Steven, wat moest ons komen? No. Dus broer Steven, ga je een handleiding maken? Nee, ik ga geen handleiding maken. Ik ga je niks laten zien. Usa boa creatividade. Gebruik je creativiteit. Você deve saber, de volver esse sítio aqui. Não olvide nunca mais. Ik ga deze citaat weer lezen, zodat je het niet meer vergeet. Ok. Hoop je bem conosco é pergunta, vamos poner assim, inquiry. É, pergunta. Veel mensen komen met vragen. Então, aqui na ponta, shall I do this? Shall I engage in that enterprise? Lo me acessa aqui, quizá lo me 30 ding negocia aqui. Oké, veel mensen stellen zich deze vragen. Zal ik dit doen? Zal ik in deze situatie gaan? Então, que mate se gewisa? Or in regard to dress, shall I wear? Que men ding, questão de vestimento, lo me viste saco, viste saia. Wat de dokter verder zegt, qua kleding, zal ik dit dragen of zal ik dat dragen? Yes, me contesta na bolsa da men como der mano vai te gena. I answer them. Mijn antwoord is hetzelfde wat zuster Ellen G. White zegt. Dus bota professadi ta discipel di Cristo, toch? Jij professeert of jij zegt dat je een discipel bent van Jezus. Study your Bibles. Mire? Studia a Bijbel dan. Bestudeer je Bijbel. Lees cuidadosamente e coração. Lees je Bijbel zorgvuldig met gebed. Sim, é vida de Cristo, ora estava da Bíblia, me die hende ribatera. Bestudeer het leven van Jezus toen hij op deze aarde leefde te midden van de mensen. Então, mesmo coisa, me tá echo lo que hermano vai dizer. Ik ben helemaal eens met wat zuster Ellen G. White zegt. Mas ele diz, me tá refuse, me tá ninga di ta consciência pavo. Ik negeer dat ik een... I refuse to be the conscience for you. Mita, nou bisa sta me ninga rechazar di tabo consciência pavo. Oké, ik ontken dat ik jouw conscientie, dat ik jouw bewustzijn ben. Ja, toch zo? Sim. Ik ontken dat ik jouw bewustzijn ben. Ja, dat is wat. Juist, we na comprenderen. Juist. Weiger. Ja, weiger. Dankjewel, zuster. Correto. Que mande Steven nota vai mostrar ave nenhum posição que seja bom mês abo com Deus, usam também o com quase com no verde. Hoe meneer? Broer Steven zegt, ik ga niemand laten zien welke positie, welke stand gaan ze doen. Yeah. Dat is jij tussen God. Juist. Maar mire, was om die kon nos me se obedecer Deus mais corrende. Waarom moeten we meer God gehoorzamen dan mensen? Juist, então
nós precisamos seguir assim o Senhor te bisa. Verdade? Wij moeten volgen, zo zegt de Heer. Ok. Oh, né? Então, se não me se vai pôr banda para assim a igreja da bisa, ou assim estado da bisa. Dat moet niet aan de zijkant gezet, zodat de kerk gaat zeggen, zo zegt de kerk, of zo zegt Estado, even. State, governo. De staat. Juist, correto. Agora, dan diz, bisonco rapidamente aqui, para mim me seguir. Laat me even hier iets heel snel zeggen voordat ik verder ga. Juist, basari we cita aqui, maar bisa era, por exemplo. Gebaseerd op deze citaat, wat ik gisteren heb gezegd. Ora guta tinha romanga bisa com pastora bisa tal coisa. Er was een broer of zus die heeft gezegd, die ene pastoor heeft dit en dat gezegd. Juist, então eu basari we cita aqui uma bisa, para eigenlijk nós por seguir o que Bijbel de bisa e Espírito we zie in primeiro lugar. En gebaseerd op deze citaat wil ik zeggen dat wij moeten de Bijbel en de geestelijke volgen. Wat wil ik zeggen? Correto. Ik meen die, lo que Ami te zie, por ejemplo, Ami. Wat ik leer mezelf. Botinho bij de Bijbel, botinho bij Espírito we of comentário bíblico, ture outro konai pa bewake pa mes. Dan moet je in je Bijbel gaan, in de geestelijke Bijbelcommentaar, zodat jij het zelf kan onderzoeken. Ja, es que no toma mi palabra como absoluut. Bij de Bijbel. Dus neem mijn woorden niet als absoluut, dat het zo is. Ga in je Bijbel. Juist, dus essa imitava de que me hier. Você lá me bole highlighten, para não vender normaal compreenderme. Dus dat bedoelde ik gisteravond. En daarom heb ik het zo helemaal geheel gemaakt, zodat mensen mij niet verkeerd begrijpen. Correct. Oh meneer, que men die, en dat wat slecht bedoeld, dit is de context aqui, maar papier com nos cada se estuda para nos mesmos. Dus het was niet slecht bedoeld, maar het bedoelen is dat iedereen voor zichzelf gaat het bestuderen. Yes, ok, ¿te comprendível? Ok. Bueno, agora a pergunta de mim, quem a criou homem e mulher? Dus nu komt het vraag. Wie heeft de man en de vrouw gemaakt? Contesta dat fácil, de Deus, não é verdade? Makkelijk antwoord, het is God. Quem avisa não te bom para homem de zo? Wie heeft gezegd dat het niet goed is om de man alleen te zijn? Contesta dat fácil, Deus. Antwoord is makkelijk, God. Quem avisa seja frutífero e multiplicar? Wie heeft gezegd, wees... Oh, sorry broeder. Ah, dat is bom. Wie heeft gezegd, wees vruchtbaar ja, wie heeft gezegd, wees vruchtbaar? Juist. Onda Deus. Is het niet God? Dus de outra palavra é Deus a equipa a doen tudo o que nós temos. Als God heeft iedereen voorzien in alles wat we nu hebben. Wanneer je dingen party seksual que nós toca, dingen três temas, Deus não perdona nossa criatividade enquanto je zei. Denken jullie niet dat God in de 3 thema's die we hebben bestudeerd, dat Hij niet alles aan ons, al die creativiteit zal aan ons geven? Oké, dus ele moest nos kiko nota bom. Hij heeft laten zien wat niet goed is. Pero mesmo do nabo kiko tá bom. Maar aan de andere kant zegt hij, of laat hij ons zien wat goed is. Ja, então pensei, wat tu reconhece de Deus ela vem. Al deze dingen komen uit God. Ja, is. Você pergunta ahorita, offline põe assim aqui. Deus a celebrar, até deve ser que tem patriarca e profeta, Deus a celebrar o primeiro matrimônio. God heeft de eerste huwelijk gevierd. Assim é instituição tem como seu originador, ok? Originador e criador do universo.
De eerste instituut heeft zijn origine. Degene die dit heeft gesticht. De creador, dit is de En originador. dat is de schepper. Ja, is matrimonio da honoroso. Que men honoroso, que men juist, honorabel. Dus de Honorabel. huwelijk is eer. Juist, juist, honorabel. Agora, dus de outra palavra, tudo lo que você sabe, enquanto o matrimônio também conecta back na esunco a origine, do Deus mesmo. Als je wil weten alles van waar komt de huwelijk, dan moet je teruggaan naar de schepper. E ding em matrimônio, que men die seksualiteit também botin ko bai se que sunca creie. Oké, binnen de huwelijk, de seksualiteit, dan moet je teruggaan naar de schepper die dit heeft gemaakt, geschept. Ture hormonen, nan con instinto, ture sentimento, nan tudo, dat Deus mesmo pone de nós. Dus alle hormonen, alle gevoelens, God heeft ze in ons gezet. Ja, is que men diz se é guardo con, então sei da ture gos, se guardo controlar maneira me se tá, baude guiança de espírito, eta queda bom e santo. Dus als deze dingen worden onder de Heilige Geest onder controle, dan alles blijft dan heilig en puur. Juist, ik sei te kogo nós temos que compreender algo. Então, assunto de restringir Deus, de restringir, senão Deus que para nós tem é verdadeira felicidade em assunto. Het is niet dat God wil ons tekort maken aan deze dingen, maar Hij wil gewoon dat wij alles gehoorzamen. Ja, pessoal, é que, como me vou dizer trove, Deus estima nós com amor eterno. Ik herhaal, God houdt van ons met een eeuwige liefde. Correto, então pensei em não que para nós sofrer, isso é da tua coisa. En Hij wil niet dat wij lijden, dat is alles. É que salva nós al final. Uiteindelijk wil Hij ons redden. Pero tiende, ora que não há que quando vem delante, não pensa que acaba com restrição. Ainda não que para me gosta de mim, de meu matrimônio, of de minha parte sexual, não te coi. Dus veel mensen die zien dit en dan gaan ze denken van ja, ze wil niet dat ik van mijn huwelijk ga genieten, maar dat gaat het er niet om. Juist Deus que para goza de sua vida matrimonial, juist é que. Integendeel, God wil dat je geniet ervan. Então é que esta parte de assunto também. En Hij wil ook deelnemen in deze situatie. Juist, que men não duvida que Deus que está parte de assunto. Hij wil deel uitmaken van deze situatie. Assim na Deus não está parte de assunto, vai ter problema grande. Vanaf het moment dat God geen deel maakt aan bij deze situatie, dan heb je een groot probleem. Juist, você deve saber é camber aqui na nata onde é angel onde Deus está, sua presença da. Dus hier zegt bij de citaat, in de slaapkamer zijn de engelen waar ze hun zijn in de tegenwoordigheid van God. Então é presença é santo, mire? En dat tegenwoordigheid is heilig. Pero é bisa de meu cita e é guardo assim, vamos dizer, impuro, door die prática ng impuro. Dus in dezezelfde citaat wordt gezegd dat er gebeurt dat alles wordt onheilig. Então, me skip bij je bouw de visa lo que Dios ha dona como een bendición a para vira een maldición. Dus wat God heeft gegeven als een zegenen, wordt dan een vloek. Juist. Que me hago. De señora nota hami nos te mira wa corabon. Ta par visita ma kwe. Sina meta opi ma kwe. Par. Dit is er zijn heel veel citaten, maar ik heb alleen maar een paar citaten genomen. Pensei me de encorajar cada persona que e buki Adventist Home. Child Guidance. Como que? Studia na pabomes. Daarom wil ik iedereen bemoedigen om deze twee boeken te gaan lezen.
Juist, we Voor zo, jullie zelf. correct, zo, quizás we nota, agree kumi awenochi. Misschien ben je niet met mij eens. Ik ben nog eens eens kumi dan bogo. Je hoeft ook niet met mij eens te zijn. Pero je studie boekje van we mes. Het is één. Maar ga voor jezelf de boeken lezen. Juist, dus pregunta eu e bimbeca trove kiko sobra, pahasi, Dus ik ga terug naar de vraag van wat blijft over om te kunnen doen. usa bo creatividade que Deus se donava. Gebruik je creativiteit dat God aan jou hebt gegeven. Simpel as that. Pergunta número 2. Vraag 2. Paixão é amor, ok, lá não sou aqui definição. Mas diz copy-paste, mas nós cada pode mira. Sorry, is passie liefde? Ok, então we sabe eu aí, paixão é uma emoção forte, maneiro rabia of ódio. Hier zegt het volgende. Passie is een sterke emotie, net als boosheid of haat. Paixão tem viata ser usada também para excitação sexual forte. Passie wordt ook gebruikt om harde seksueel om over wakker te maken. Mhm. Die harde seksualiteit. Que me é lost, é paixão, of é coi, é gane, tá desejo forte para possuir algo. Dus, dat je die zin hebt, dan lost die. Dan Juist. wordt de hele... Ok. Anche ave nostra usa é lost para desejo sexual de Bíblia, é lost significa algo mais cerca de kudishi. Dus wij gebruiken het woord lust. En dan, dat is meer... Sim, de maneira kudishi. Kodishi? Sim. Het is meer iets... Ik weet het woord niet, Kodishi. Het is iets dat je begeert. Você quer dizer, não pode buscar ele, covet, em inglês. Não pode buscar ele. Não preocupar, irmão. Não te seguir buscar. Ik denk Kodishi misschien is begeren. Zoiets. Iets die niet van jou is, dat je dat wil. Benijden. Wat zei je, zuster? Benijden. Benijden, dankjewel. Oké. Erik, mi nota vai lezen turcos, pero vou mira também sa de book in die Ellen White mes, vou seguir aqui definição de paixão. Os me posa ga screenshot de je lezen van ons mes. Oké, ik ga niet alles lezen. Dit komt ook uit een van deze boeken van Zuster hierbij. Over de passie, je maakt gewoon een screenshot. Nee, kan je man. maken, kan je zelf lezen. Correcto. Mire lento, eu aqui na Ana saída met um website conheci. Wat mira também wak, a trobe. Escute bom. Laten we nog een keer luisteren. Het is ook een website. Yes. Lá me diz conteste de forma aqui, né? Wak Romano, capítulo 2, versículo 1 e 2. Laten we het op deze manier antwoorden. We gaan naar Romeinen 12, de versen 1 en 2. Ele visa PC imita roga bolsa romana para meio de misericórdia de Deus, para apresentar vosso corpo como sacrifício vivo e santo, aceitável para Deus, qual de vosso serviço espiritual de adoração. 2. Não seja conforme o mundo aqui, mas seja com transformar para meio de renovamento de vossa mente, para vosso por comprovável que é bom e agradável e perfeita vontade de Deus. Wat aqui apóstolo Pablo de visa? Hebben jullie gezien wat de apostel Paulus zegt? Wat hoop je nós, wat nós drenta, nós salve o mundo drenta igreja. Veel van ons zijn uit de wereld gekomen en in Jezus binnengekomen. Pero também nós temos natureza, sei wat de banança de igreja se of não, nós temos a natureza pecaminosa. We hebben nog steeds die natuur. Al ben je in de kerk of niet in de kerk opgegroeid. Nós todos temos a natureza pecaminosa. Wij allemaal hebben dat natuur. En Deus tem que transformar a mente aqui assim espiritual. En God moet onze gedachten, onze hersenen helemaal transformeren om
Om spiritueel te worden. Juist. En te worden bijzonder paboso por comprobado que cota é bom e agradável perfecta voluntade de Deus. Wage? Zodat, om zo te ontdekken wat God van u wil en wat goed, volmaakt en hem welgevallig is. Juist, pessoa die com em mente carnal não pode agradar a Deus. De vleeselijke mentaliteit kan God niet wel behagen. En não pode guardar nem mais que não tabai. Hij kan niet de 10 geboden eren, omdat het gaat niet. Pensei Pablo die é cambio me se vinde em mente, cambio me se vinde spiritual. Daarom moet een verandering komen, een geestelijke verandering. Natuurlijk wat is mira coisas diferente. En dan kan je de dingen anders zien. O musicano que você escuta tá cambia. Sorry broeder? O musicano que você escuta tá cambia. De liederen die jij normaliter luistert, kan ook veranderen. E quando que você vai na televisão tá cambia. Dingen die je op tv kijkt, gaan ook veranderen. E boeken que você lees também tá cambia. De boeken die je leest, gaan ook veranderen. Bo conversação tá cambia. Je gesprekken die je houdt, gaan ook veranderen. De outra palavra, tudo costa bij cambia. Dus met andere woorden, alles gaat veranderen. E ainda de começar a wak meneer, essa aqui da brua, ela vira laf, ela vira sai. Ah, tu reconhece wat dat is, Dan hoor je van mensen, ja, maar dit is saai, dit is anders geworden, dit is saai, dat hoor je allemaal. Ja, espero dat in mente Dios cambia ook, ela vira de acordo com Dios lei. Maar is de mentaliteit dat veranderd is en die gaat akkoord met de wetten van God. Oké, eu pergunto também, met de estima wo, como met de estima, nou, onde estimação tá wo? Dus de vraag komt van, ik hou van, waar is de hou van? Ah, estimação. Tá coração que bate aqui te estima, ou tá aqui te estimação, não é da bing, não é da nanse. De hou van komt van de haber. Waar is dit hou van begonnen? Waar? Paixão versus amor. Paixão versus amor. Dus passies versus liefde. Ok. Pensei de bisavo ding wak. Dat ding in mente é amor e tá. É amor que ding in mente. Dus de liefde zit in je hersenen, in je mentaliteit. Juist, e ding. Dat pensei é amor verdadeiro solamente de Cristo met de bing. Daarom, de echte liefde komt alleen van Jezus. Paixão não, amor. Passie niet, liefde wel. Você deve dizer, nós te estima, mas sombra Deus estima nos promete. Wij zeggen, wij houden van, omdat Jezus van ons eerst heeft gehouden. Que men Deus não tem paixão para nós, dat tem amor para nós. Dus God had geen passie voor ons, maar hij heeft liefde voor ons. Ja, isso então é amor e que põe de nós cada para nós possível estima. Outro não estima nosso esposo não dame. En die liefde wil hij in ons zetten, zodat wij liefde kunnen hebben voor onze man of voor onze vrouw. Oké, que men Deus a criar nós com hormonen nang, wat mira nang, dat na itu. Nog een keer, broeders. Deus a criar nós com hormonen nang. God heeft ons gemaakt met de hormonen. Oké, en tu inimigo sa con trigger cada de con hij. En de vijand weet hoe kan hij deze hormonen laten vallen, zou ik zeggen. Oké, we zo orma bisa biava sa tu canti por exemplo música. Net als bijvoorbeeld vorige keer hebben we gezegd over muziek. Ja, is então yori ene punto oké ta. Steven Boki we sabe de muziek die Dios me tingo vai pone para uma noite romântico. Dan ga je Steven vragen van wat? Moet ik muziek van God zetten om een romantische avond te hebben? Escucha bom e pergunta. Me tingo pone muziek die Dios para mim ter uma noite romântica comigo casar?
Ai, não, Steve, van serio. Huh? Muziek die Dios, Romano? Sim, sim, um gospel. Goddelijke muziek hebben om een romantische avond te hebben? Van serio, sim, Steven, van serio que Koran. Broer Steven, laten we wel serieus zijn, hè? Pero a trove, quem tá é originador de matrimônio? Dios of diablo? Nog een keer. Wie is de oorsprong van de huwelijk? Dios of diablo? God of de duivel? Quem a inventar seks ding matrimônio? Dios of diablo? Wie heeft de seks binnen de huwelijk verzonnen? God en niet de duivel. Não, me diz Dios of diablo. Door God of de duivel? Juist. E contesta tá logicamente da Dios. De logische antwoord is God. Que menta muziek de Dios me digo pone. Como nos que nos volte, me não pone muziek secular of muziek die diablo te kobira boom. En dat klopt. Dus hoe dan ook is muziek van God die wij moeten zetten en niet de seculaire of de wereldse muziek Oké. van de duivel. Juist. Que men pode dizer, um beetje me daarbij mostrar. Pode dizer, nós devemos me nota eens. Ik ga het zo meteen zoeken. Je kan zeggen van ik ben er niet mee eens. Para trove, não me se eens. En ik zeg dan ook, je hoeft niet eens met mij eens te zijn. Simplesmente me te evitar tu rende, studeer para o mês. Ik wil alleen laten zien dat je kan het zelf voor jezelf bestuderen. Só vou botar instrumental, ok? Instrumental, ok, net, pero tocado e rende não consagrar. Je kan wel een instrumentele muziek zetten, maar die gespeeld worden door mensen die heilig zijn, die van God komen. Ja, is was die com Bijbel de visionos guarda ook mente riba turcos, coração de mente, waar mente riba turcos. Omdat de Bijbel zegt duidelijk, bewaar je gedachten, je hersenen van alles. Ja, is assim turcos para a glória de Deus, turcos. Dus doe alles ter ere van God. Turcos. Alles. Juist. Oké. Agora, agora me também lá me projectar exato. Nós temos een website aqui, A.G. White Writings. Hebben jullie deze website ooit gezien van Zuster Ellie White Writings? Oké, we willen eens een boekje. Music, its role, qualities, and influence. We kunnen op de schermen zien de titel van het boek. Lezen. Oké, lezen. Aqui não está mesmo por lezen. Então lá me diz que um pida só hoje. Oké? Ik ga alleen maar een stukje lezen. Oké, lá me pega nesse versículo de visa. Assim turcos pa Kiko, e glória de Deus. Por 1 Coríntios 10:31. Ik ga terug naar 1 Corinthians 10:31 die zegt, doe alles ter ere van God. Oké, vamos ver como tem cita até agora. Revisamos. Sim, Deus está guardo glorificador e cantica não. E alabança não. God wordt door liederen geëerd. Juist. Het is door die coração puro, llenaco amor e devoção na je. Door heilige, pure harten die toegewijd zijn naar hem. Oké, dus wacht, se we botar música secular maneira, me quebo paga e luz. Oké, nós agora diz que aí, Claudius Phillips, me quebo paga e luz. Bonita cantiga, não? Als wij seculaire liederen zitten luisteren, net als die ene die zegt, doe de licht uit. Ja, is correct, esta cantica secular. Oké? Dat zijn wereldse, seculaire liederen. Então, Deus visou, o que visou, tem nada mais ofensivo de vista de Deus. Er is niets meer offensief in de ogen van God dan dat. Juist, oké? Com esse nango tá mostra eigenlijk música instrumental
of display of music, en men show. Of je is música instrumental. Die zei ze niet, maar fácil. Oké? Ja, instrumentale muziek, Ja. die wil Sim. die seculair zijn. Juist. Mien que men conhece nango de toma parte de je nota consagra. Dus als wij instrumentale muziek zitten beluisteren die niet van God komen en wij doen mee met deze zulke muziek, Dan nota sendo melodia de een coração na Dios. dan zetten ze geen melodie in hun harten voor God. Ok. Me da recomendável ler esse inteiro capítulo para homens. Ik adviseer je om de hele hoofdstuk te gaan lezen. Ja, se sa que dá met outro boekje, of ja, tem um boekje, outro boekje, music, lezen is even para homens. Dit is een heel goede boek om te gaan lezen. Yes, que me se visa em coma, pero me para bem quanto corre noite. Het zegt nog veel dingen, maar ik kan niet alles gaan, op dit moment gaan lezen. Ok, dus dat trove, usa boa criatividade. Dus nog een keer, gebruik je creativiteit. Juist, en tot toerwak, en tot met de clausura pergunta aan que cita aqui. Ik ga afronden met deze vragen afronden met deze citaat. Waar que dizer, mi sabo peligro. Mi sabo peligro. I know your danger. Ik weet je gevaar. Ok, se você perde confiança em het testemunho não, Als je verliest je vertrouwen in de getuigenissen, logo desviar voor die verdade die Bijbel. dan ga je desviar. Verwaard. Je gaat afwijken van de Bijbel. En er is een metaal die medo que hopi en de lot om een positie que te pone en duda. Ik was heel erg bang dat mensen een positie zouden krijgen waar ze gingen twijfelen. Juist, e den mi angústia baboso, alma minha adverti boso. En door in mijn angst heb ik voor jullie gebeden. Quanto gente, não, adverti. Hoeveel Spierta. mensen heb ik gewaarschuwd? Juist, quanto gente lo atende en advertência. Hoeveel mensen zouden deze advertenties of waarschuwingen luisteren of aannemen? Ok, é muito bom vai na parte cololila. E devi saber Deus e Satanás nunca te traunto. Não lubi da qualquer humano. En deze stuk zegt dat God en de duivel werken nooit samen. E testemunho seja esta carga, é sello de Deus ou fiz de Satanás. E testemunho não seja nesta carga, é sello de Deus ou fiz de Satanás. Oké, de getuigenis. Of ze hebben de zegen van God of van Satan. Juist. Que men de outra palavra, não pode mesclar nada de mundo ding mi matrimônio com o santo. Dus in een huwelijk dat heilig is, kan niks met elkaar, wat de waarheid is en wereldse dingen met elkaar mixen. Ja, dus omdat Deus é santo, ela criou um matrimônio santo, então é que esta ding, é junto conosco de matrimônio. Dus omdat God heilig is, heeft hij een heilige huwelijk gemaakt en dat wil hij met ons zijn. E ela disse, seja santo, maneira amita santo. En hij heeft gezegd, wees heilig zoals ik heilig ben. Que a menor brua cos no santo, ding mi matrimônio, pisando que tá bom. Je kan niet dingen in verwarring brengen en zeggen dat het goed is in mijn huwelijk. Yes, nota quadra. É nota quadra. Het klopt niet. Ok. Agora, me depois visa trove. Não rabia comigo, rabia que palavra de Deus. En nog een keer zeggen, word niet boos op broeder Steven, maar word boos op de woord van God. Te sotete que se ame, te simplesmente lesa. Te conta para mim também. Dus broeder Steven zegt, ik lees alleen en dat gaat ook voor hem en voor mij ook hier. Ja, se você tem bem, ora quando escute com aqui, não te sinta na mes ofendi. Als mensen dit luisteren, dan worden ze gelijk ook boos, toch?
Mas nem avisa Jesus. Ora Jesus avisa fariseu na é verdade. Na sinti na mesma ofendi. Toen Jezus de fariseeën de waarheid vertelde, voelden ze zich aangesproken. Pero versículo 3 avisa malo quando está avisa turmata comitata celestial no a planta lo guardo ranca cu raiz cultur. Dus als we lezen in Matthäus 15 Sim, diz 3. en de verse 13, en dan Ja. zegt hij, Turmata comit, juist, dat is een ampolese. Oké? Juist, dus ele dice contesta a ribe pergunta na mi romanen. deze waren de antwoorden op de 2 vragen, broer en zuster. Juist, juist. Sowieso, corabonga trove, que capítulo na estudia na pavo mes. Nog een keer herhaalt broer Steven, ga deze hoofdstukken zelf bestuderen. Juist, ja, se oração lá Deus papi cubo guiabo maneira tingo vai fácil. Ga in gebed en laat dat God zelf tot je spreekt. So a mim não tá quem para bicho não vende kiko não tingo assim. Dat Deus de bicho na mim não. Dat broeder Steven zegt, ik ben niemand om aan jou te zeggen wat je moet doen. Dat is God degene die dat zegt. Correto. Mas maneira só a mim tingo obedecer lo que te parece que vi me também men com cubo. Não tem verschil. Ik moet ook gehoorzamen, net als jij. Dus ik heb geen andere keuze of wil. Ik gehoorzaam ook. Juist. Anteriori é de bisa. Ave noite. En vanavond zegt hij het volgende. Ele pensava douche, a walking não sei na é tema. Douche van cap e na raiz e lago nos perdona outro e lubida. Oké, we zijn gekomen bij het thema van schaad. Laten we alles vanaf het wortel afsnijden. En Juist. laten we elkaar Vergeven, hè? vergeven. En alles vergeten. Juist, netjes. vergeven en vergeten. Correcto. Que me hago, nós sabemos que deal com a pareja tem problema foi les 1. We zijn aan het bestuderen de problemen van de echtpaar vanaf les 1. Juist. Nós sabemos que a primeira les da visa noviazgo e matrimônio bouw die ataque. Zit les 1, tema 1. We weten dat les 1, ik had noviazgo trouwens, man. Verkering Verkering. en huwelijk. En Bo- ja, we hebben de eerste les was verkering en huwelijk. Bouw die ataque. Onder de. Sim. Even kijken. Over de aanval van de duivel. Juist. Então nós sabemos que o inimigo tá é chief, é maior ding da je relação aan die ende. En de vijand is de grootste, degene die de relaties wil kapot maken. Nós sabemos que teta é boosdoener. En we zeggen hij is de boosdoener. Juist. Het is hier bij relatie de een crisis, maar depois é mais puxa a carta de divórcio para we divorciar. Para cá. Hij brengt de relaties in de crisis. Daarna gaat hij zelf hun helpen om tot scheiden te komen. Juist. Pero a crisis a bini, a divórcio a bini, of por a bini, De crisis of scheiding komt doordat juist. E por a bini deve que nós a permitir inimigo a acesso de nos casos. dat komt doordat wij permitteren dat de duivel binnen onze huizen komen. Juist. Of komen. Ja. Ok. Pero não nada, Deus ave te bisa, e também perdonar-nos, e também lubidar mesmo que passa. Maar geef niet. God zegt, ik ga vergeven en ik ga vergeten alles wat is gebeurd. Da pensei como indivíduo, nós também me se ser não custa perdonar outro. En daarom de dag van vandaag, wij als individu moet ook kunnen vergeven. Nós te bisa de Mateus 6, se nós não perdonar outro, nós não devem Daarom zeg in Matthäus 6, als wij niet vergeven,
Juist. de schuld van anderen. Juist. No staat con del cielo tampoco lo no perdona vos. Dan, onze Vader die in de hemel is, kan ook ons niet vergeven. Juist. Que minha esposa of esposa a falha, Dios quiere nos perdonar. Als mijn man of mijn vrouw de fout is ingegaan, God wil wij leren vergeven. Juist. Of vice versa. Perdonar. Hoop importante, perdón. Dus andersom, ja, vergeving is heel belangrijk. Vergeving. Juist, meneer de Wiese, how to forget like God. Forgive and forget like God. Con nos perdonar y olvidar manera Dios. Hoe kan je vergeven en vergeten zoals God dat doet? Oké, dus alweer nos bij passen de in studio. Si goe tempo te permitir. Wanneer wij door de studie doorgaan, als de tijd ons toelaat, Wa logo pondro me sabe noche Steven, wa banda servo, de creme po perdonar y olvidar. dan ga je aan vragen, Steven, hoe kan je dat doen? Vergeven en vergeten. Vou perdonar si, pero olvidar si, sorry, Steven. Nunca mais me de olvidar agora. Ja, ik kan wel vergeven, maar vergeten? Sorry, ik denk niet dat ik kan ooit dat Juist. vergeten. Wa e cos que lá se comigo Steven, jamás me olvidar agora. Dus Steven, wat hij of zij dat heeft gemaakt tegen mij, dat zal ik nooit in mijn leven vergeven. Para pergunta, yes, para pergunta da volta biriba nos personal a noite. Maar de vraag gaat hij omdraaien en die komt persoonlijk tegen ons dan. Como que para Dios assim para avo? Como Hoe wil indivíduo. Hoe wil jij dat God het wel doet bij jou? Porque para Dios pensava que me te perdonar, pero me te queda corda que botava tal coisa. Oké, hoe wil je dat God jou vergeeft? Maar dan gaat God zeggen van ja, ik blijf wel herinneren hoe jij vroeger was. Ok? Cada vez com coisa, cara bom, botava da horta, botava ladrão da. Assim de Deus te funciona? Stel je voor, als je vroeger of je een dief was, De Deus que derale com ladrão, het que chamar o ladrão. en dan blijft God herhalen, ja, je bent een dief. Pero Deus deve agora perdonar de tire picanan. Maar wat zegt God? Als hij vergeeft, waar gooit hij de zonden? En deve altijd in fondi la mange de tiranan. Hij zegt dat hij in de bodem van de zee, hij gooit ze daarin toch? In outra palavra, nota trece na back dilante. Met andere woorden, hij brengt ze niet naar voren terug. Lo que passa, a passa. Lague, leave it behind. Van pa dilante. Dus wat is gebeurd, laat het achter, gaat gewoon voorwaarts kijken. Juist, maar zo atitude que da trece passado dilante de atitude de Satanás. Omdat de manier van het verleden naar voren te brengen, dat is een attitude of een manier van de duivel. Juist, maar zo tete que demonstrar bo weak point nang, bo malu nang, tete que de point nang ribo toch? Nog een keer broeder, sorry. Ete que demonstrar bo malu nang, bo falho nang, bo que tu vai que deral bo falho nang. De duivel is degene die blijft jou wijzen naar jouw fouten herhalen. Hij is degene die dat doet. Juist, dus de Zacarias 3:1. Daarom lezen we Zacharias 3:1. Ele disse, ora miemos, ele mostrava sacerdote, sumo sacerdote, Josué para delante de ángel do Senhor, e Satanás para na mão direita para acusar. Ok? De Revelação 2 também é acusador de nós urbanos. Que está acusando de dia e a noite. Ok? Acusador. We zien dat hij is onze aanklager. In de openbaring lezen we ook dat hij onze aanklager is. De En dia e a noite. hij klaagt ons
overdag en ook 's avonds. Ja, es que men Dios te verwacht según te pasa de santuario. En God verwacht dat wij door de heiligdom te leer zullen we doorlopen. Conosco por assim, em cada passo que nos para, les, uma experiência nova. Dat wij elke stap dat wij deed in de heiligdom leer, of in de heiligdom, dat wij kunnen bestuderen en leren. Juist, maar como pareja of como indivíduo, nós chegamos no altar de sacrifício. Omdat wij zijn als echtpaar of als individu, zijn we aangekomen bij de altaar van sacrificio. Ja. Sacrificio, man. Van opoffering. Juist. En toen nada não sabe que a mim me será morrer, e vet me será waru kima, e orgulho. Dus in het Binnenhof, ik weet dat ik moet sterven. De vet moet verbranden. Juist, orgulho, e picar me será morrer inang. Mijn zonde moet dat daar dood. En toen junto que sacerdote nos sigue bij, para meio de fé, de labamano. En terwijl wij doorlopen met de priester bij de waterafvoer, water. En toen ideia nos mestra seguir com a experiência, nos mestra mira nos condição para nos poder entrar no lugar santo para meio de fé. Nog een keer, broeder, sorry. Dus ne lava mal nos mestra mira nos condição, humilhando nos mes. Bij die wasbak moesten wij onze conditie inzien, onszelf inzien. Juist, agora nós estamos humildes, e que Deus por si nós estamos ready para dentro no lugar santo. En wanneer wij nederig worden, dan zijn we klaar om over de heiligdom te leren. Ja. Want hoor nós estamos dentro no lugar santo e nós passamos bij na mesa de pão. Dan komen we in de heilige plek en dan eten we van de brood van de tafels. A palavra de Deus, Cristo Jesus. Juist. E sim, segundo avançar no altar de ciência, e candelário. En hoe wij verder gaan, dan zien we de kandelaar en dan zien we de reukofferaltaar. Segundo se estudia a palavra com oração, guarda iluminar para meio do Espírito Santo. En terwijl wij het woord van God bestuderen en worden door de Heilige Geest begeleid. Hoor in ons mente te worden transformado, te worden renovar. Mireu? En dan worden onze hersenen, onze mentaliteit gerenoveerd. Want hoor in ons compreender que het é bom e perfecta vontade de Deus. En dan kunnen we begrijpen wat is het goed en perfecte wil van God. Como indivíduo e também como pareja. Als individu, maar ook als echtpaar. E agora nós passa de experiência aqui, e agora nós podemos entrar no lugar santíssimo por meio de fé. En als wij door deze experiência, ervaring hebben we door geloof meegelopen, dan zijn we bereid om in de heilige der heiligen binnen te gaan. Oké, dus como pareja of indivíduo, dingen lezen, nós chegamos aqui no lugar santíssimo. Als echtpaar of individu, door deze lessen zijn we nu binnengekomen in de heilig der heiligen. Oké, então agora, que nós bij aan je ding? En de vraag is, wat gaan we daar binnen treffen? Dus de idee aan te brengen wordt, camino Dios que bira uno con nos back. Omdat daarin wil God één met ons weer zijn. Dus het santuário se wordt purificar, de verdad? Daniel 8:4. Of dia de expiação. Ja, omdat het heiligdom moet gezuiverd worden. Oké.
Dus de otra palabra también perdón y reconciliación del lugar santísimo. Dus met andere woorden, in de plek van de heilige der heiligen, komt er verzoening en vergiffenis. Ja, es que mendi lo que pica si kuta separa e dos no gutava ta uno. Lo que pica as. Omdat zonde heeft scheiden gebracht. Sí. Anterior lo que Dios que hace del lugar santísimo, ta hace nan uno back. En dan porta uno. Oké, en wat God wil doen is in de heilige der heiligen is verzoening en één maken. Dat ze allebei één wordt. Yes. Dus esposo me se vida uno con Dios, esposa me se vida uno con Dios, die van mes. Dus de man moet één worden met God en de vrouw moet één worden met God op zichzelf. Então cada não porta uno com o outro também. En daarna kunnen ze allebei één zijn met elkaar. Então die combo não por duna lo que bono tem. Omdat je kan niet geven wat jij niet heeft. Ja, isso se você não tem Cristo, você não tem amor. Se você não tem com Cristo, você falta de amor. Als jij Jezus niet hebt, dan heb je geen liefde. Juist, você amor também DJ. Omdat liefde komt van Jezus. Reconciliação também DJ. Verzoening komt van Jezus. Perdão também DJ. Vergiffenis komt van Jezus. Solução também door DJ. Oplossing komt door hem. Juist, que mendi reconciliação é necessário para nós. Dus verzoening is nodig voor ons. Então, solamente a palavra reconciliação tem que come, assim nós compreender. Omdat het woord verzoening laat ons zien of laat ons begrijpen. Que estava de ter of tem uma separação entre nós e Cristo. Dat er een scheiden is tussen mij en God. Juist, of também entre a pareja para com o outro. Of ook tussen de man en de vrouw tegenover elkaar. Ok. Agora, que Deus que hace em el lugar santíssimo? Nou, laten we kijken wat God wil doen in de heilige der heiligen. Ok. Então, sombra, me imagina-me uma vez que Deus passa nos de experiência aí. Omdat ik kan me voorstellen dat als God ons door deze ervaring met ons meeloopt. E quer ensinar-nos les como indivíduo of como pareja. Hij wil ons lessen leren als echtpaar en ook als individu. Suppose nos mente não, mas trabalho transformado em processo aí. Dat onze hersenen, onze mentaliteit moesten getransformeerd worden in die proces. Significa que e cos não me se volve repetir trove. Dus de dag van vandaag betekent dat dat moet niet weer herhaald worden. Algo outro bobini, que botinho vai back no mesmo caminho. Iets anders moet komen zodat jij teruggaat naar dezelfde. Yes, is no, que mende algo outro por bili, dus bopo falha de algo outro. Oh, sorry. Er kan iets anders komen dat je teruggaat, toch? Juist. En dan wordt de bolle repetir processo. En dan ga jij weer hetzelfde proces weer herhalen. Juist, maar dan ook wat ik dat kairi bemenko in de bij. Niet dat je elke keer faalt en faalt en faalt. Dat gaat niet zo. Ja, dus we moeten avançar, Dan ga je niet vooruit. Ja, is agora bom. Deus que para nos avançar de nossa relação com Ele, de santificação. Dus goed herinneren, goed denken. God wil dat wij vooruit gaan in de relatie met Hem. Ja, is crescimento contínuo que da cresce em Cristo Jesus. In onze relatie. We moeten continu groeien in Jezus. Ja, is mesmo com o nosso matrimônio também. We saben, é escola de qual nunca nos lo gradua. Matrimônio. Dus net als in de huwelijk is een soort school
Dat we altijd blijven leren, broeder. Juist. Nós não gradua. We zullen nooit gradua. Ja, zal nooit slagen, laten we zo zeggen. Ja. Juist. We zullen nooit afgestudeerd worden. Juist, Nooit não sabe? afgestudeerd, ja. Correto. Dus avô, que Deus quer hacer? Nu, wat wil God doen? Ok. Deus avô, lo que quer hacer, avô, dentro de sakita, ajuda-nos prevenir. Nou, wat God wil doen in dit allemaal is ons Prevenir, juist. ons voorkomen. Juist, para no passa. Ik advertir-nos, prevenir. Dus hij wil dingen voorkomen, hij wil ons waarschuwen. No, prevenir. Ja, Juist. voorkomen. Juist. Pecos no chega assim na leu, começa a pedir perdão mês. Dat de dingen niet zo ver komen dat jij vergiffenis moet gaan vragen. Tem um problema de nossa relação, para nós temos que pedir perdão of nós separar ou divorciar. Não, prevenção. Dat het zo ver komt dat er problemen komen in onze huwelijken, dat wij moeten vergiffenis gaan vragen of dat er scheiden komt. Hij wil dat allemaal voorkomen. Juist. Dus zei de bezig in selected messages, boek 2, mensaje selecto, toma 2. Daarom zei hij in deze boek, select the messages. Ele usava ons de prevenção te bal livro de cura. Eén ons van voorkomen kost 1 libra, half, dat is een half kilo, een pond van genezing. Juist, correcto. Dus a prevenção te hoop importante para depois ter buscar cura. Dus voorkomen is heel belangrijk, zodat dat je geen genezen hoeft te gaan zoeken. Correcto. Mesmo com o matrimônio e mesmo com de nossa relação com Cristo. Het telt voor de huwelijk en ook telt voor onze relatie met Christus. Juist, de contexto de saúde, wat que deve ser de Maranatha. Laten we kijken in het boek Maranatha. De contexto de saúde, het conta mesmo com cultura outra coisa. In de context van gezondheid, broeder? Ja, ja. Het conta também de outra coisa. Het Ok? telt ook in andere dingen. Juist, we moeten bij lezen interessita, saca su screenshot, nos pode ser para no mês. Ok, pero wat Er een shot van maken, we gaan niet de hele citaat lezen. het is een nan mester bira inteligente tocante maleza nan. Su causa, prevenção e curação. Ze moeten slim worden. Sim? Even kijken, ze moeten slim worden wat over ziektes. Juist. É causa, De oorzaak. prevenção de e en curação. de genezing. Juist. Maar mire, dus Deus quer assim nos inteligente dingen caso não é. God wil ons slim maken in zulke situaties. Ja, we zitten bij het is een processo doloroso para cura back. Omdat er wordt een heel pijnlijke procedure, zodat het weer gaat genezen. Ja, pero se ela guarda prevenir, dat time de cura. Als het was als dit was daarvoor voorkomen, dan hoeft er niet genezing te hebben. Ja, is que men die economische jega sina leu comida bisa, mica divorcia. Dus de dingen moet niet zo ver komen dat je gaat zeggen van ik wil scheiden. Of separar. Of uit elkaar gaan. Of min quebo mas. Ik hou niet meer van jou. Coisa na zini. Zulke dingen. Kiko te pone expressão aí bem. Wat maakt dat deze dingen komen? Ja, is te pensar aqui, nós temos que ir back na princípio, para que crisis a começar. Daarom moeten we teruggaan naar de principes voordat de crisis was begonnen. Ok. De boek de Malaquias, nós agora nós lemos, tá? Malaquias, capítulo 4, versículo 6. En het boek Malachia, hoofdstuk 4. Juist.
versículo 6. Even wachten, broeder. Malachi, toch? Sí, Malaquías. Ik heb alleen maar in Nederland hoofdstuk 3. No, 4, dat is die 4, denk ik. Oké, ja. Yes, versículo 6. Ele avisa. Y, ele avisava assim, versículo 5, la mico è 5. Sorry, 4. Andiamo di nuovo di risa, 3. Mico è 4 mes. Corda e lei di Moisés, mi servido estatuto e ordenanza com minha ordine, na orea para inter Israel. Mira, met de bai manda profeta Elias cerca vosso, prometo venida dia, gran dia terrível e terrível de Deus. Kiko, te mensaje que Elias lo vincune. Lo é restaurar coração de etatanan, pa e yunan, e coração de yunan, pa etatanan, pa mino bini e afligi etera com maldição. Ok? Que men, é mensagem de Elias, mestre bini. De verdade? Dus het boodschap van Elia moet komen. Juist, ok? Het is de mesmo mensagem que Juan também vincula. En is dezelfde boodschap van Johannes die hij had gebracht. Ok. Agora, we noite sowieso mino por bij dingen massa leeuw que mensagem. Helaas, vanavond kan ik niet te ver gaan met het boodschap. Juist, maar pone dice base para mañanos clausura e les aqui. Número 9. Ik heb alleen de basis neergezet, zodat we morgen gaan we deze thema afronden. Juist, we zullen die kon nos meester bij eure de die en kan sobra. Waarom? Omdat we moeten verder gaan in de dagen die nog overblijven. En quanto, we zullen outro tema dan kom je bij cover met de despese seminário met de 2 temas. Omdat die andere thema's dat ik ga overbrengen, zou na de seminaries, ik heb nog 2 thema's om te brengen. Maar boelen dan over, we sombra mi che quella parte di justificazione, santificazione e glorificazione. Ik heb ze overgeslagen, dat ik wil het deel van, nog een keer herhalen, broeder. Justificazione per medio di fe. Rechtvaardigheid. Rechtvaardiging door middel van geloof. Juist, santificazione daarmee. Heilige, santificazione toch? Heiliging? Juist, heiligheid, zie. Ja, heiliging, ja. Juist, maar medio di fe. Door geloof. E glorificazione. Juist. Glorificatie is ere, toch? Kom met ook glorification. Even wachten, broeder. Verheerlijking. Oké. Dus, is er nog bij deal kunnen aanbieding en die dan correct. Zullen we deze 3 stukjes ook brengen in de dagen die nog overblijven? Oké. Dus we ook ons erbij, kom je samen janke mensagem. Kom je erbij zeggen janke mensagem. Hoe gaan we dit morgen doen? Morgen, Kom je erbij zeggen, juist. En toen we zeggen, zien ik, we zijn onze kabeki aan dan, zien ik. En we gaan zo verder in Matthäus 3:10. Juist. En dan zou je acaba e haatje te poner na raiz die palo. Pensei, tur palo que não te dá uma boa fruta, te guardo gekap e tirado em candela. Mire? Dus, onde nós temos bij, deal com o assunto na para não lanta mais, na raiz. Waar moeten wij gaan, zodat deze dingen niet weer groeit of gaan opstaan? We moeten teruggaan naar de wortels. Juist, het enige bij kap en problemen bij no lanta mais. Daar gaan we daar gaan we kappen, zodat de problemen niet meer gaan weer groeien of ontstaan. Ja, we zullen ons nog meer mas divorcio. Omdat wij willen geen scheidingen meer zien.
Dus lo que mira separación más. We willen niet meer zien mensen uit elkaar gaan. Dus lo que mira yenden abandona Jesus más. We willen mensen niet meer zien die Jezus verlaten. We zijn ons erbij kap en raíz, nan kap turcos, kap, en dan no lanta más. En daarom gaan wij de wortel kappen, zodat deze dingen niet meer ontstaan. So ti menos te corta, diz um pida taki, en dan pensa, ah no, en dan cresce más. Pero la bola crece arriba nos. Soms denken we knippen een takje en dan dat niet meer niet gaat groeien, maar dan groeit het weer. We zijn gewoon bisa junto. Dingen mensaje die Elias. En daarom Johannes, samen met de boodschap van Elia. E mesra preparar o coração também. Sorry? Mesra preparar o coração também. Hun moesten de harten van de mensen voorbereiden. Pero também ela bisa começa a pôr a arte na raiz de palo. Daarom hebben ze gezegd dat we moeten de bijl ook in de wortel zetten, toch? Sim, que começa a pôr a arte na raiz de palo. Dan moeten de bijl zetten bij de wortel van de boom. Juist. Que men dia we noite miro maar voor ons voor clausura. Dus lieve broers en zusters, we gaan vanavond afronden. Juist. Que we te espera até assim na leu Deus a papi conosco we noite. En ik hoop, broer Steven hoopt van harte dat God ieders hart heeft gesproken. E me dá volve repetir a trove. Tour is aqui na tapa sombra Deus está estimado. En ik blijf herhalen, deze dingen allemaal zijn omdat God van je houdt. Juist, então ela encarga-nos que ministério de reconciliação. Hij heeft ons vertrouwen met het ministerie van verzoening. Que Deus den Cristo a reconciliar o mundo com o mês. God en Jezus heeft de wereld verzoend in zichzelf. Então você ela dona nosso mensagem aqui para nós por compartilhar com outro não. En daarom heeft hij deze boodschap aan ons gegeven, zodat wij met anderen kunnen delen. Então você me avisa que o mensagem aqui tá o mensagem de amor verdadeiro para conosco. En daarom zeg ik dat deze de ware boodschap is voor ons. Mas o Deus que vira conosco promete que vir. Omdat God wil één met ons worden. Promete que vir. Ele vai não virar de cielo. Sorry, Promete que vir, ele vai não virar de cielo. Voordat hij in de wolken Você avisa bem que não está bem para morrer, para picar, se não está bem para buscar, senão que espera. Omdat hij zegt, hij komt niet deze keer om te sterven voor de zonde, maar om degene te nemen die op hem wachten. E a pergunta da noite, você põe o mês klaar para topen com o Salvador? En de vraag van vanavond is, ben je klaar om Jezus of onze redder te ontmoeten? Você é tingani topa com ame e abo a noite. Heb je zin om hem te ontmoeten? Zo bedoel je, broer? Ja. É tingani topa com ame e abo. Heb je zin om hem te ontmoeten? É tingana de topa com ame e abo. Oké. Hij wil met ons ontmoeten. Juist, pero é que topa com nós tem o lugar santíssimo. Maar hij wil ons ontmoeten in de der heiligen. Então eu pergunto a noite, vou tá ready, ame tá ready para topa com ele, tem o lugar santíssimo? Dus het vraag is, ben jij of ben ik klaar om Jezus te ontmoeten in de der heiligdom? Jesus está willing para ajudar me com. Ele está willing é que ajuda nós. Hij wil ons helpen. E pergunta a noite, lobo que para Deus ajudar? En de vraag is, wil jij dat Jezus
jou helpt. De primeiro diz, Senhor, ajuda-me a noite so mi que topa cubo. Que vira bij cubo. Voordat je zegt dat je wilt dat hij jou helpt. En ik wil één met jou worden en ik wil je ontmoeten. E me diz, Senhor, ajuda-me a noite para quitar turlo com algo de strobami de porta cuba a noite. Dan wil ik zeggen, help me om alles te verwijderen die mij stoort om een relatie met u te hebben. Ajuda-me a pôr haatje na raiz de problema não. Of de picar. En ook de bel zetten daar bij de wortel van de zonde. Juist. E assim é com nada e nada mais por separar-me for de Deus. Zodat niks en niks mij kan verwijderen van uw liefde. Laten we reza a noite. Laten we in gebed gaan. Dade de amor a noite, boa palavra a worden predicar. Lieve Vader, uw woord is gesproken vanavond. Senhor, ba papi o pueblo a noite. Vader, u heeft uw volk gesproken. Pessoa de como demonstrar, Senhor, que realmente é lo qual você sente para nós. Omdat u heeft laten zien wat u voor ons voelt. Apesar que nossa peca e falha contra você, Tata. Ondanks dat wij zondigen en fouten maken. Apesar que através de nosso matrimônio não, nós acende, nós mostra luz falso no mundo, que não te digo. Ondanks dat wij door middel van de huwelijken een valse licht van de wereld laten zien. Door die nos orgulho, nos não quer ba cabeça para outro em casa. Door onze trots, omdat we willen onze hoofden niet buigen voor elkaar. E nossa professa toch die tabo servidor não. En wij professeren toch dat wij dienaars zijn van u. Pero boa palavra de visas nós. Uw woord zegt wij. Que se nós não estima outro de verdade. Als wij niet echt van elkaar houden. Mundo não pomira que nós estamos discípulos. Kan de wereld niet in ons zien dat wij discipelen van u zijn. E nada mira que nós estamos mentiroso. En dan zien ze dat wij leugenaars zijn. Você perdonar-nos é picar na eu, Tata. Daarom vragen we vergifnis voor die zonden. Que nossa falha de mostrar o caráter de Cristo através de nosso matrimônio. We hebben gefaald over het karakter van Christus door onze manieren. De nosso matrimônio, não. En onze huwelijk. E também como indivíduo, não. En ook als individu. Juist. Você Tata perdonar-nos, Senhor Deus. Daarom, Vader, vergeef ons. Você realmente nós também que estimar a maneira como estima nós. Omdat waarlijk willen we van u houden zoals u van ons houdt. Juist, e nós que viva com a eternidade. Ora que Cristo vem buscar nós. We willen met u in eeuwigheid leven wanneer u terugkomt. Dank je, Senhor Deus, a noite. Dank u wel, lieve Heer Jezus, voor Nós deze Nós agradecemos em nome de Justima Cristo Jesus. Amen. We danken u in de liefdevolle naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amen. Dank je, Senhor. Amen. Dank je, boa noite, meus irmãos. Dank je, Stephen, para a mensagem do boa noite. Então, a gente espera que já conosco, abre nosso coração e conosco, o Espírito Santo nos guia nós para nós forçar algo por isso. Amém, amém. Me quero chamar, me quero invitar a irmã Carolina que porá se coer a cantiga de tema. Sì, tá bom. Você acaba? Sì, metti nele.
Mite parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mita limpiar. Junto con Jesús nos tacana seguro, mite parte de familia, e família de Deus. Lobo tende nos tabisa, rumanang akinang, tapaso nos tão família, e nos turta unim. Ora untas rufiendo, nos turta sintie, e em cada vitória, nos turta gozar. Mite parte feliz de familia de Dios, lavar en el fuente, mita limpiar. Junto con Jesús nos tacana seguro, mite parte de familia, e família de Deus, de castillo pobre, pe palacio de rei, minta mais que estrangeiro, canto novo mitin, mi casta eterno, su poder tá de mim, minta digno de nada, alaba sea Dios. Mite parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mita limpiar. Junto con Jesús nos tacana seguro, mite parte de familia, e família de Deus. Amém. Amen. Men danke Irmã Carolina. Então, me queria mandanke também na algo para ofertar a noite. Sorry que a passei por alto agora. Danke, irmã, tranquilo. Tu honra para Deus. Agora aqui nós também seguimos com a parte de oração. Então, nós saco Lisa Lord Day of Marlon. Presente. Ok. Lisa Lord também hace oração noite, to? Sí, claro. Ok. Então, uma oração tem of Marlon também tem quase oração. Okay, También sí, a mí también está su voz de hacer razón. ok. Boa noite. Boa noite, Marlon. E agora você perdeu a oração, então tem logo a Stephen a papa de che awe. Então, se oração para o lobo de seminário. Ok. Para nós, Teresa, nos trata que está no cielo, vamos a santificar, Señor Dios Todopoderoso, danke de permitirnos un día más de venir juntos, así na paciência, lo cual não cubo apone para nós porta obediente nabo e servivo hasta el momento más íntimo de nos vida. Sombra abota nos creador, abosar turcos. Ayuda cada pareja y están ayuda cada pareja de matrimonio y están con nota casa, Señor, así no porta uno cubo den palabra también. Bendición a cada gente que escucha, que también por compartir con otro nam, bendición a Brother Stephen ricamente, seguir derramando Espíritu Santo ribaje, bendición a hermana Alba también para traducir con Espíritu Santo,
Mita pedibi agradecibo, não passombra mita digno, mas junto com por dois mi picanan, de tu nome de Jesus, boiu. Amém. Marlon, Marlon, momento para não. Mas de campanha, Senhor. Danke por tudo qual conosco, Senhor, ave também, tá? E no momento que nós podemos na íntimo também nós podemos todo momento de nos vida, Senhor. Danke pensar que, Senhor, me ama. Pai, nós lo podemos receber e compreender então, Senhor, através de ele outro dia na queda e 3 dias na queda de campanha, Senhor. Bendicionar nos tour, tá? A noite, Senhor, coisa por bem bom nos tour, segundo nós se escutará. E dos barulhos de Cristo, Senhor. Amém. Amém. Amen. Danke pa e oraciona. Nós também e ora e pa clausura. Me queria ma rumana feliz noite. Anto nós do topo rumana mayanko eu se atrobe na mesma hora. So feliz noite. Amém, Dudu. Igualmente. Agora Feliz noite. pode recordar. Essa